Ja, het proces tegen Geert Wilders en wat er de laatste dagen aan vooraf ging. Het Openbaar Ministerie heeft vrijdag op alle punten vrijspraak geëist. Gisteren waren de advocaten van de benadeelden aan de beurt. En vandaag was de vloer voor Bram Moskowitz, raadsman van Geert Wilders. Hij kondigde aan dat zijn pleidooi 14 uur zou duren. Dus vandaag werd slechts de eerste helft uitgeserveerd. Het optreden van Moskowitz werd gevolgd door Peter R. de Vries. Welkom. Wij hoorden al vanmiddag, of we zagen op de Twitter, op de tweets, zagen we onmiddellijk Peter R. de Vries in de zaal. Het gonste, het ging als een lopend vuurtje. Had Bram Moskowitz last van je? Nou, ik weet niet of hij last van me had. Zat je in zijn zichtlijn? Nee, ik zat achter hem, maar op een gegeven moment draaide hij zich om. Pal nadat hij binnen was gekomen en toen zag hij me. En ja, toen merkte ik wel dat hij even iets had van, oh, wacht even. En, maar het grappige was wel, vond ik, dat hij toen hij eenmaal met zijn pleidooi begonnen was, toen maakte hij een toespeling op mij die natuurlijk niemand heeft gehoord, alleen ik begreep. Hij zei toen, een vriend van mij zei altijd, if you can't stand the heat, get out of the kitchen. En dat was ik. Ik zei dat vroeger altijd tegen hem. En daar refereerde hij aan. Volgens mij improviseerde hij dat in zijn pleidooi. Een knipoog naar jou. Dat was een knipoog naar mij. En dat vond ik wel leuk. Want jij hebt je, nou zeer negatief, je hebt je vragen gesteld bij het feit dat hij uitgerekend hij met zijn familiegeschiedenis Wilders verdedigt. Had hij last van je? Had je het gevoel dat hij in vorm was? Of dat hij er misschien een beetje krampachtiger werd? Nou, ik had zelf niet de indruk dat hij last van mij had. Bram heeft voor hete vuren gestaan. Die kan je echt wel een boodschap sturen. En die wordt niet zenuwachtig als mijn ogen in zijn rug priemen. Dus volgens mij deed hij het gewoon heel goed. Oké. Nou, 14 uur neemt hij de tijd. Vandaag een uurtje of 5. Jij was erbij. En hij begint een vergelijking te maken tussen Geert Wilders en de wetenschapper Galileo Galilei. Ja. Uit de 17e eeuw. De man die als eerste beweerde tegen alle geloven in van niet de aarde is het middelpunt van het heelal, maar de zon. Ja. En werd daarom verketterd. Ja. Wat vond je van die vergelijking? Nou ja, Bram voegde er wel heel slim en subtiel aan toe van Wilders vergelijkt zich niet met deze historische figuur. Hij spiegelt zich eraan. Ja. Hè? Dus hij voelde zelf kennelijk wel aan dat een vergelijking echt too much zou zijn. En te grotesk dus, misschien. Hij spiegelt zich eraan. Laten we even kijken hoe dat toch ging, want zo begon het vanochtend. Ja. In 1632, voorzitter, leden van de rechtbank, verscheen in Florence het boek Il Dialogo van Galileo Galilei. Wilders vergelijkt zich niet met Galilei, maar spiegelt zich wel aan hem. Iemand die tegen de heersende leer ingaat. Iemand die zich niet laat muilkorven door religieuze conventies en instituten. Een dissident in het huidig tijdsgewricht, zoals Galilei een dissident was in het zijne. Iemand met een andersluidende opvatting. De opvattingen van Galilei konden evenmin worden beteugeld. Sommige dingen hou je niet tegen. Slimme vondst? Nou, ik vind het natuurlijk toch een beetje ongepast. Het is hetzelfde natuurlijk dat je een modderschuit met een mooi jacht vergelijkt. Mm-hmm. Dat kan ook niet. Dat kan ook niet. En zo is die vergelijking. Ja, wat mij betreft wel. Want voor Bram Moskowitz is dit een belangrijke zaak, kan ik me voorstellen. Het is lang geleden. Hij is natuurlijk een televisiester, maar hij is ook een advocatenster. En die ster moet misschien weer eens glanzen. Dit was een kans. Heeft hij hem gegrepen? Nou, vandaag waren de inleidende beschietingen, zou je kunnen zeggen. Hij voerde een aantal technische verweren. Dat zijn nooit de meest sprankelende elementen van een pleidooi. Ik denk zelf dat het donderdag, dat het dan meer tot de kern doordringt. En dat hij, dit was warm draaien wat hij vandaag deed. Is het jammer dat het Openbaar Ministerie eigenlijk al heeft gezegd, wij eisen vrijspraak. Eigenlijk is het gras, zou je kunnen zeggen, het hoge gras voor zijn voeten weggemaaid. Oh ja, ik ken Bram natuurlijk wel een beetje. En ik denk dat hij in zijn hart daar ergens een klein beetje de smoor over in heeft. Dat de officieren van justitie vrijspraak hebben gevorderd. Maar dat had hij kunnen verwachten, toch? Ja, had je kunnen verwachten. Maar hij had liever gehad dat ze toch op een bepaald punt een veroordeling hadden geëist. En dat hij dan Wilders voor de poorten van de hel had kunnen wegtrekken misschien. Dat had hij zelf. Hè, dat is het competitie-element wat in hem zit. Dat had hij mooier gevonden. Nu moest hij vandaag, voor het eerst in zijn carrière, zei hij, zeggen van, ja, edelachtbaar, ik verzoek u om het requisitoor van de officieren van justitie als volledig ingelast in mijn pleidooi te beschouwen. Ja. Mm-hmm. En ja, je voelde ook wel een beetje, vond ik, in de hele entourage in de rechtszaal, dat de spanning er een beetje af was. Mm-hmm. Ook Wilders zat er. Hoe zat hij erbij deze keer? Ja, een beetje laconiek, wat passief.
af en toe... Tot nu toe bloedzagrijnig, dacht ik. Ja, nou ja, hij schonk af en toe een bekertje water in voor Bram. Dus je zou kunnen zeggen dat hij waterdrager van Bram was geworden. Oké. Heb je die voorbereid of niet? Nee. Maar goed, de glans, de grote glans, de vloer voor Bram Moskowitz... en hij laat ons zien wat een pleidooi is, dat komt er dus eigenlijk net niet. Nou, kijk, wat hij deed, even in alle ernst, dat doet hij gewoon heel goed. En dat pleidooi van hem, dat is ook heel zorgvuldig uitgewerkt. Het verweer wat hij vandaag voerde, het niet-ontvankelijkheidsverweer... denk ik dat dat geen kans maakt, eerlijk gezegd. Maar het is wel allemaal heel goed uitgewerkt. En ja, laat maar aan Bram over om tussendoor in die taaie materie... toch met kwinkslaagjes te komen en zo. Maar ook handiger, dan gaan we even kijken naar Bram. Ik heb hem nog nooit zo bestudeerd als jij, vanzelfsprekend niet. Maar dan is het ook een... Ja, is een charmeur, hè? Slijmer charmeur. Het is een paaien, dit en dat. Laten we even kijken hoe hij de rechtbank probeert in te palmen. Ja. About criminal investigations in progress. Einde citaat. En ik weet dat uw oudste rechter veel beter Engels spreekt dan ik, maar ik doe mijn best. Jongste rechter, neem me niet kwalijk. U denkt gelukkig mee, voorzitter. Ik heb van het OM geleerd om op het einde van een betoog om dat mooi samen te vatten. En als ik dit heb afgerond, voorzitter, is het misschien een mooi moment om eventjes de benen te strekken. Ik zeg u ook, ik heb die angst niet. Nee. Want uw rechtbank... Weet waar ze voor staat. Weet u al tot hoe laat u ongeveer bezig bent vandaag? Dat is voetballen, hè, vanavond. Dus ik begrijp dat ik een heleboel mensen kwaad maak als ik... hou het maar op 5 uur, denk ik, ben ik klaar, denk ik. Vandaag. Ja, was wel heel attent dat hij daar aan dacht, hoor, aan dat voetbal. Dat geldt ook voor jou, hè? Want jij maakt ook straks dat je wegkomt. Ja. Even Geert Wilders. Ja, over die kleine dingetjes. Ja. Dat is Bram ten voeten uit. Dat zie je altijd, dat hij complimenten maakt naar de aanklager. Is er iemand die daarin trapt? Hij prijst het graf in, eigenlijk. Ja. En dat maakt het toch wat moeilijk voor ze om lelijk tegen hem te doen. Dus ja, dat is wel een slimme tactiek. Wilders zwijgt, dat weten we inmiddels al enige tijd. Ja. Bevalt het je? Nou, ik vind dat eigenlijk heel gênant. Dat de grote voorvechter voor de vrijheid van meningsuiting... op het moment dat hij dan zelf een keer aangeklaagd wordt... zich beroept op zijn zwijgrecht. Dat vind ik een aanfluiting voor de man. Tactiek? Maar hij is verdachte. Tuurlijk, dus hij mag zich beroepen. Als het zijn strafzaak beter maakt, dan is het toch logisch dat hij dan zwijgt? Nou, dat hem dat aangeraden wordt door zijn raadsheer? Ik vind het niet logisch als je echt de grote voorvechter van de vrijheid van meningsuiting bent. En je bent een parlementariër, dat je je dan in een rechtszaal... Maar dit is een strafzaak. Het is een rechtszaak, dus het is een andere wereld. Ik hoef mij niet uit te leggen wat het is, dat weet ik heel goed. Dat snap ik prima. Maar het is toch een andere wereld, het is niet in de maatschappij. Ja, maar toch vind ik het gênant dat deze man op deze plaats, in deze zaak, zich op zijn zwijgerecht beroept. Vind ik een zwakte. Hij heeft wel gepraat in Nieuwsuur afgelopen weekend. Stond hij bij hoge uitzondering weer eens een interview aan de publieke omroep toe. En daarin zei hij, stel dat de rechter mij veroordeelt... Hoe staat Nederland er dan voor? En daar zei hij het volgende op. Als ik niet zou worden vrijgesproken, dan hebben denk ik miljoenen mensen in Nederland terecht geen vertrouwen meer in de rechterlijke macht in Nederland. En ik hoop dat dat niet gebeurt, want ik kan die mensen dan niet meer ongelijk geven als ze een bel zetten aan de wortel van wat toch iets heel belangrijks is in Nederland is een onafhankelijke rechter die op een onafhankelijke, onbevooroordeelde manier recht spreekt. Dus ik hoop dat dat goed komt. Denk je hiervan? Nou, ik vind dit werkelijk ongehoord. Hij heeft niet anders gedaan dan de laatste weken roepen dat hij geen eerlijk proces kreeg. Dat de rechters partijdig waren en allerlei andere kwalificaties heeft hij daar aan gekoppeld. Mm-hmm. Dan moet je dus nagaan dat deze man is een van de architecten van onze nieuwe regering. Het is een man die pleit voor bijvoorbeeld minimumstraffen. Die pleit voor dat de burgerij weer een vertrouwen in de rechtspraak moet krijgen. Maar op het moment dat hij dan zelf aangeklaagd wordt... dan schreeuwt hij van de daken dat de rechtspraak niet deugt. Dat ze partijdig zijn, dat is nogal wat. Dat ze niet eerlijk zijn, geen eerlijk proces krijgen. Mm-hmm. Ik snap werkelijk niet... dat Maxime Verhagen en Mark Rutte dit pikken. Dat ze niet zeggen van, ja, maar ben jij nou helemaal belazerd geworden? Wij staan voor de rechtsstaat. En wat moet nou iedere sukkel die morgen terecht staat... voor een sullig dingetje in Nederland, voor een of andere rechtbank... wat moet die hier nou van denken? Die kan dan toch ook zeggen, ja, luister eens, ik krijg geen eerlijk proces. U bent allemaal partijdig. Het is hier helemaal niet eerlijk. En dan zeggen we allemaal van, ja, dat is onzin. Mm-hmm. En dan zegt zo'n man, dat zegt Wilders toch zelf? Dat is een van de sleutelfiguren van onze nieuwe regering. En waarom doen Van Hagen en Rutte dat niet? Zijn die bang? Nou, die zijn bang natuurlijk. Je ziet toch ook nu dat de VVD
er is niemand meer voor de camera te trekken nu het om dat dubbele paspoort van de staatssecretaris gaat. Het zijn gewoon lafbekken. Moet die, wat jij van Geert Wilders vindt, is nagenoeg bekend. En dat heb je nu ook weer geventileerd, uiteraard. Maar de vraag is, moet hij veroordeeld worden? Wat vind je eigenlijk? Nee, ik vind zelf dat hij hoeft voor mij niet veroordeeld te worden. Het punt is, en hij zal waarschijnlijk ook niet veroordeeld worden. Maar het feit dat hij niet veroordeeld wordt, betekent dat hij dus formeel juridisch onschuldig is, betekent voor mij niet dat hij daarom aan de goede kant staat. Ik vind het eigenlijk veel ernstiger en erger voor hem dat wat hij roept en doet, dat is misschien formeel juridisch juist, maar het is moreel gezien verwerpelijk. En die kwalificatie zal hij nooit bij mij kunnen uitpoetsen. En daar kan hij nog 5 Moscovici'en tegen aangooien en 5 vrijspraken, maar dat blijft staan. Dank. Je gaat nu naar Ajax? Zeker. Lekker naar de arena. Half uurtje in de auto, dan ben je net op tijd. Kwart voor negen begint de wedstrijd. Wat wordt het? 2-0 voor Ajax. Dank. Ja? Dat willen we horen. Okay.